Wij hebben van de week de hesten natuurlijk even terugzetten. Hè? Want er stond ergens, hier zie ik in de media, geen Friese kandidaten voor het NSC. Ja, dat klopt. Omroep Friesland die maken de Friese kandidaten bekend van alle partijen. En er stond NSC geen Friese kandidaat. Nou ja, toen... ik stond er net op een kast, maar ik denk dat we toch hebben... Ja, maar ik begreep dus... nou. Dus het komt het aardig, maar we zijn we rekken je dus een regio een beetje op. Ja. En familieren, dus dat met kennen. Maar dus het is gewoon op plek nummer 20 van de landelijke lijst voor de Tweede Kamerverkiezingen. Hegen. Hartstikke heug. Ja. En ik bedoel, want de meesten kennen die net zien, maar dat hoort best te denken. 22 hier. 22. Dus dat is ik niet van de jongsten, of hoe liep het dat? Nou, we hebben 4 jongere kandidaten en ik denk dat er nog 2 krijgen onder mij jongeren binnen. Oké. Dus op een NSC-lijst. Ja. Oké, maar ik denk landelijk dat het best wel jong is. Ja, zeker. Het is best wel jong. Hey, maar hoe komt het er nou bij? Want ik weet ergens, dat ik er mooi op een foto stond het helemaal begon. Mijn NSC en mijn omzicht, daar stond in de kranten stongst. Ja, klopt. Hè? Ja, dus dat wist ergens niet aansluiten. Ja. Van waar die politieke belangstelling? Ja, hoe dat zou ontstaan is voor mij geen moeilijke vraag. Maar ja, als je op een gegeven moment bestuurskunde gaan studeren, dan heb je wel ergens politieke interesse. En maatschappelijke problemen interesse. En ja, dan is het al gauw politiek. En dan zie ik graag een partij waar je bij ons sluiten willen. Ja. Nou ja, en hier de boek van Pieter Omtzigt lezen. En dat sprust me heel erg aan. En de partij, en ik graag een oorgeloerd. En net bij een gevestigde partij. En vanuit daar ga ik me daarbij ontsluiten. En En het oude hier herstrekteren bij de bron zitten. Want wat ik gehoord heb, doen stage bij de partij, bij de fractie. Ja, klopt. En wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou ja, de 14 september ben ik daar begonnen als stagiair. En dat is eigenlijk echt op... Angela Soeboe, wie toen het Tweede Kamerlid voor u. En daar zie je bij de Friese connectie, had ze me daarbij inplant. Maar ja, dat is puur inhoudelijk... dus ja, een debat had voorbereiding nodig, een wetstraject had voorbereiding nodig. Wat we erin brengen, wat we kunnen we vragen ergens stellen. Dus echt puur inhoudelijk debat bijdragen, screuen. En hartstikke leuk om uit te maken. Maar hoe heb je dat voorstellen? Want wij weten, er zijn al je meiwerkers achter die het Tweede Kamerleden. Ja. Maar het werken wordt niet in terug, meestal zoals Jim. Dan best op stagiaire, maar eigenlijk al wel een persoonlijke meiwerker vaak. Ja, een Kamerlid had een persoonlijk medewerker, dus die doet vaak agendabeheer, afspraken, dat soort dingen. Mm-hmm. En dan had het vaak beleidsmedewerker, die zit echt op de inhoud. Dus voor uw geval, we zitten op funderend onderwijs, Fries en wetterzaken. Daar was dan een beleidsmedewerker voor en die is echt inhoudelijk, die draagt mij, die stemt uit mij het Kamerlid wat we u inbrengen. En toen ik begon als stagiair, wie er nog geen beleidsmedewerker voor mijn Kamerlid. Dus pakte ik die taken eigenlijk. Dat is gewoon een super gave stage. Ja. En we het nog Angela Soeboer hebben, want je hoort dus ik de dag van de FNP. Is dat zo? Je hoort in de vergadering. Ja. Oh ja, dat is zo. Ja, spannend. Hè? Ja, dus hier is net maar Angela Maibold. Of stel ik nou een gewetensvraag? Nee, ik had er net toen nijtocht eigenlijk en ik ben er net voor vregen. En ik ben eigenlijk nog nooit betrokken geweest bij de FNP. En van de TRU is eigenlijk net erom in hoofd spookt om naar de FNP en krijg je een soort, de mooiste hebben natuurlijk weinig hoe zitten, dus zo stel ik een, zwijgcode hoe is dat, hè? Soort van. Dus de hest wel in een hele avontuurlijke fase daar in de Tweede Kamer omspaant. Ja, ik kan protten mij maken. Ja. Nee, ik denk dat ik er oorlogweken weer en toen kwam Pieter tussen zitten met zijn burn-out, of hoe nemen we dat? Ja. Sites. En er zijn natuurlijk al je dingen gebeurd. Ministers opstapt, staatssecretarissen opstapt. Eerst al nog wat andere gebeurtenissen. PVV opstapt. En nou vorige week weer zelf. Ja. Protten mij maken. En de studeerste bestuurskunde. Ja. Best nou toch al die ervaringen tot nota. Ik wat. Nou, ik bedoel, bij de democratie heeft jonge mensen nodig. En het vertrouwen, ik wie van de week ergens een poll die zei 4% van de Nederlanders zullen het nog zitten, maar de politiek. Hoe is het er zelf nou? Wist ik. Daarom zit ik op de lijst, denk ik, om te laten zien dat hier in Friesland en in mijn omgeving wordt vaak als heel veel foto's in Den Haag. Het is ook best veel foto's, 12 uur met de trein, is best 4. Maar ik steen er zelf op, ik kom uit een Lietsdorp uit Friesland. Is dat dan echt zo veel voor? Is de vraag. En de regio, dat is vaak een beetje een containerbegrip worden, maar de regio is nog altijd een groter deel dan de stad in Nederland. Dus, En wat zou je inbrengen willen? Stel je voor dat, 20, plak 20. Ja.
Wat stel je voor? Er gebeurt iets. Of we stemmen die al helemaal voorkeurstemmen erin. Ja, nee, wat ik zeg, maar die afstand tussen Den Haag en de regio en ik tussen jongeren, is dat nou zo veel voort? Dat ik op die lijst in, kan ik toch laten zien dat dat net zo is. En dan inderdaad, nou ja, ik vind het onderwijs verplichte stagevergoeding vind ik een heel mooi iets om je daarvoor in te zetten. Maar ja, wenningbouw, zwaar binnen al die grote problemen waar gewone mensen een hele gewone zwaar genoeg hebben. Dat maar eigenlijk centraal komt staan. Ja, maar is dat betochte verschil tussen regio en stad? Is dat, dat ik zit net, dat is een betochte zinstelling volgens mij. Want is net iets heel oorzaak nog aan? Gewoon dat het vertrouwen in de politiek, gewoon in de manier waarop politiek maken wordt, hoe men mij nou omgeeft, hoe de besluiten of tot stand komen, of de les die het heel dan hebt met tot stand komen, is dat net juist het probleem waar mensen een beetje flauw van winnen? Ja, ik denk dat het en is. Als je ziet hoeveel mensen er werkzaam binnen bij ministeries en bij de overheidsgedeelte, dan komt het kwart net verder dan Utrecht. En ja, Nederland is meer dan Utrecht. En ik denk de grensgebieden, Grens, maar ook Twente, Zeeland, Limburg, waarom die vertegenwoordiging moet er wel blijven. En dan is het en hoe we met elkaar omgaan. Maar hoe we hier met elkaar omgaan, is ook hoe we in de stad met elkaar omgaan. Ja. Dat waar ik wat te zeggen. In de zin van... Nou ja, ik denk dat we hier in Friesland toch een andere manier van omgaan hebben. We zitten hier nog wel weer goeiemorgen en een praatje met ze op steden. Ik denk dat dat in de stad wezenlijk oors is. Ja, dat weten we net, want wij hebben het net. Nee, ik ken me nog wel wat. Wij komen hier nog in Burgerbuurt, dus Burger City. Maar du bist nou, hoe just dit? Du bist aan het oudstuderen, jongeren onderzoeken, of in ieder geval de jongerenportefeuille bij gemeente Ljouwert. Dus dat is hartstikke mooi. Van Armenje. Nou, maar dan moest ik campagne voeren. Hoe gaat het ook in zijn werk? Ja, dat is nog inderdaad spannend. Ik ben straks 4 dagen gewoon weer ontwerk. En dan maar we in de vrije tijd toch ook nog wat campagne voeren. Nou, daarom zit ik hier. Ja. De liestroeker Eddie van Heijem is van oorsprong ik Fries. En daar zullen we samen oploeken als we hier in Friesland wat kennen dan zal ik daar bij mij gaan. Van oorsprong CDA, maar vooruit maar. Ja, maar daar hebben we meer van, die partij. Er zitten meer. Ja, maar de kans is dat die Allie waarom je het CDA, hè? Want Bontebal is natuurlijk het redelijke midden, Sint-Urg. Ja, dat wordt zijn, hè? Ja, dat is het frame. Waar zit het NRC in dat frame? U's frame? Nou, we hebben heel veel frames uit Utrecht. Ja, die frames kan ik zelf net herhalen. Maar bij Susie zelf net in het frame, maar gewoon als van, nou, wat ben je een middenpartij? Zit je wat meer naar rechts of naar links? Ja, ik vind dat U's partij echt een middenpartij is. En dat is net omdat we overal niks van vinden, maar omdat we op sociaal vlak echt sociaal binnen minimum 18 euro en zware thema's echt een sociale partij ben. En op andere thema's ben we wat cultureel vaster, om het zo maar te zeggen. Dus dan komt het automatisch in de kieswijze in het midden nu, dacht ik. En stel, er komt erin, de Tweede Kamer. Nou, ja, je net van u. Wat is dan, wat doe je als eerste ophangen? Nou ja, wat ik zei, ik vind de verplichte stagevergoeding, dat mag er echt komen. Want als we met mijn stagevergoedingen van 1200 euro of 300 euro, of zelfs een cadeaubon voor mbo, hbo, met alweer hetzelfde, de WO. Ik vind dat een belangrijk punt om ik heb hier een mooie afsluiter. Ja, ik vind het prima. Oh, was er nog wat aan tafel gaan? Nee, nou, ik zit steeds te denken van, hoe zit het nou in je fractie? Want als je de peilingen zoekt, maar goed, dan staat de dienpartij op 0 zetels. Ja. Dat is net een soort. Nee. En de verwachting is net dat een soort meer willen zullen. Maar dat is de vraag. Ja, nee, maar de verwachting. Nee, in de prognose. Want, want vorige keer is de hele boel bij het CDA bij dan. Dat ben die 15 zetels ongeveer. 15, 16 zetels. Die CDA, ik weet wat is. Men denkt dat die alle weer waarom gingen, want die ben zwier teleurgesteld in het NSC. De man die het opricht had, waar iedereen toen op stemde, die is net meer. Die speelt geen rol meer. Dus er zijn al wat variabelen, zeg maar, die net gunstig binnen. Dus wij hellen hem dan het optimisme bij om een enthousiaste campagne te voeren. Ja, nou ja, omdat binnen de partij is echt nog heel veel enthousiasme om deze 2 maanden het nog echt voor te gaan. En er is nog echt enthousiasme om, en het potentieel is er nog steeds in zetels, want verkiezingen binnen in Nederland zo volatiel als maar kan. En waarom kunnen we de kiezer net terug kunnen pakken? We beginnen voor een nijverhaal en is de keuze wordt voor oude politici, oude politiek en of volgens mij is die afspraken nijkomen en het eerlijke verhaal willen vertellen. Zo, dit hou vaak, ja. Hartstikke idee.
Renke van der Duim, Tieke dank. En wij wensen die een soort succes. Ja, dank u wel. En misschien dat het dan een keer weer omkomt als het nou even zo wel goed komt. En waar weet. Ja? Jij dat Oké. graag. Dank u wel.